Electromobility is getting more and more important. You can choose regarding to cars between pure electric driven cars or so-called plug-in hybrids. Even Hyundai wants to be part of this big growing market now. And today we're going to drive the new Hyundai Ioniq plug-in hybrid. Directly when you look at the front of the new Ioniq, you instantly see this must be a Hyundai. Not only because of the logo here, which also covers parts of the sensor systems. No, because of the grille, because this is the typical Hyundai grille. Very important, you can instantly see also that this is part of the electromobility fleet of Hyundai because of this blue line down here. But if you want, you can have that one in silver as well. Another highlight for me is these headlights here. They come now with LED technology, and importantly, the daytime running light is also full LED technology. Let's have a look at the side. When you see the side of the car, you instantly feel that the car looks very stretched. One reason for that is we do have short overhangs at the rear and at the front. And on top of this, the whole car is only 4.47 meters long, but only 1.45 meters high. So really flat, very stretched. And then on top of this, we do have the shape of the car. It starts very low at the front. And then when you see the roofline, that really drops massively to the rear, so like a coupe. But that together makes the drag efficient of the car of only 0.24. Another thing regarding to saving energy are the tires. We do have 16-inch wheels here with energy saving tires, which comes as standard. And now let's have a look at the rear. What you can see here is that the lines of the side continuing through the taillights into the rear of the car. This is something I really like. And very important for me is these taillights, they are a little bit more 3D, so that really lifts up the car a bit. Very important, and I think the absolute highlight at the rear of the car is this splitted boot lid here. This should give you a better rear view, but to be really honest, because of the shape of the car when you sit in the car and driving backwards, that's not working perfectly. But for these things, you're going to have a rear view camera. Overall, I have to say the rear of the car is really matching the whole concept of the vehicle. Beneath the hood of our Ioniq, we do find two hearts because this is a plug-in hybrid. The first one is a 1.6 liter petrol engine, a 4-cylinder, and that offers 105 horsepower. On top of this, we do have the electric engine, and that adds another 61 horsepower. So together we do have a system output of 141 horsepower altogether. This is enough for a top speed of 178 kilometers per hour or an acceleration from 0 to 100 in only 10.6 seconds. Very important, this is a plug-in hybrid, which means you can drive the car on pure electric energy if you want. Hyundai says with the fully charged battery, the electric range of the car should be 63 kilometers. Different to a standard car, the Ioniq plug-in hybrid has two of these fuel caps here. One for standard fuel, as we normally use for standard petrol cars, and another one right here at the front for the electric socket. The idea of a plug-in hybrid is that you fully charge your battery before you start your journey. That gives you the advantage that you can either use only the electric engine to do short journeys, or you can support the petrol engine with the electric engine, and that reduces the amount of fuel you need. And that's quite easy. You just use the standard socket here at your home, and then that comes with the car, and then you plug in this one in here, and that's it. 2 hours, 50 minutes later, this car is fully charged. The battery of the plug-in hybrid is hidden beneath the rear seats, and parts of it are inside there. So that really means it decreases the amount of boot capacity. For instance, if you have the standard Ioniq hybrid with a smaller battery, this one here offers 8.9 kilowatt hours. This will offer you a maximum load capacity of 1,505 liters with the seats down. This one here offers you with the seats up 446 liters and only 1,401 liter with the seats down. But that's the price you have to pay if you want to drive 63 kilometers on pure electric energy. As expected, the headspace here at the rear seats is not enormous, but to be really honest, I'm nearly 2 meters tall and I still fit in, and this is something I didn't expect.
Regarding to the interior of the Ioniq, I have to say, I think the perfect word is modern. We have everything here grey in grey with some blue, and this is the blue we've already found at the front and the rear of the car. So this really matches the idea of it. I think it's all very clean and modern. I'm not a big fan of this grey, but as said, this is typical for the concept of the car. We do find some soft touch materials as well as plastic, but overall, all fine. The seats of the Ioniq are quite thin, but they still offer more than enough support and comfort. I think it could be a bit more at the side, but this is a standard family car, and for this is more than sufficient. Overall, driving the Ioniq is absolutely fine. We do have 141 brake horsepower of system output combined with a 6-speed double clutch gearbox, and that system really works well. The only thing I have to say, if you really push it hard, you can of course hear this little engine working very hard, even though the electric engine is supporting it. The Ioniq offers different drive modes. The standard mode is the so-called hybrid mode, where it's using both engines, electric and petrol, depending on what you need. For instance, if you go uphill, it will use both to give you extra power, or if you accelerate. If you go downhill, it will charge the battery. If you, let's say, cruise on a motorway, it will only use the petrol engine and may recharge a bit to the battery. On top of this, there is a so-called sports mode, which you can use by just putting the stick to the left. There the steering is getting a bit stiffer, and the car is a lot more direct regarding to the gas, but of course it will use more petrol. The Ioniq offers a system which supports the driver to be more fuel efficient while driving the car, and for this you get an extra information regarding to what you should do with your pedals. So if you should lift off your foot because you will go downhill or there will be a crossing or something. And very important here is the Ioniq is using the sat-nav for this support as well, so it really knows, for instance, you will turn right after 400 meters and it will tell you just get your foot off the pedal now to use less fuel, and this will happen very often before you normally will do it, and so this at the end of the day will save some fuel. Hyundai offers for the Ioniq 3 different drivetrains. One is the classic hybrid, another one, the car we're driving, is the plug-in hybrid, and you can have this car as a pure electric vehicle as well. One thing they all have in common, all are very modern cars. And they are not only very modern regarding to the shape, the look of the car or the drivetrain, also when it comes to the interior. What you will find is that the car is fully connected. You can easily plug your phone if you want, and you will find all the modern driver assistant and safety systems as well. To be really honest, if you drive a car like this and if you want to do this, you can really save some money if you drive it the way it should. And on top of this, you do something fantastic for Mother Nature. We hebben zo net een stevig ritje gedaan met de nieuwe Harley-Davidson Roadster. Dat is een model dat Harley nu pas gepresenteerd heeft hier in het zuiden van Frankrijk in de buurt van Marseille. We zijn dus met de motor het binnenland ingereden, bergpaadjes opgezocht, ook een beetje snelwegen gedaan om eigenlijk aan te voelen hoe die nieuwe Harley-Davidson Roadster rijdt, hoe hij aanvoelt en wat eigenlijk de meerwaarde is, want hij komt als extra motor in het Dark Custom segment van Harley-Davidson. Nu, wat is dat Dark Custom segment? Eigenlijk heeft Harley, om duidelijkheid te scheppen, zijn gamma opgedeeld in twee delen. Eentje is het touring gedeelte, het andere is het Dark Custom gedeelte. En daar zit een variëteit aan motoren in die eigenlijk bedoeld zijn als de motorfietsen die meer het jongere publiek gaan aanspreken en bij gevolg eigenlijk ook een klein beetje het minder kapitaalkrachtige publiek. Het basismodel bijvoorbeeld in dat Dark Custom gamma kost €8.800 en is de Harley-Davidson 750. Dat is een heel basic model. Waar wij hier met die Roadster mee aan de gang zijn, is een model dat een beetje het midden houdt in dat gamma.
Het is een motor die bijvoorbeeld €12.700 kost. Dat is naar Harley-normen vrij bescheiden, maar je krijgt er toch een heel echte, authentieke motor voor met een heel eigen lijn ook. Het is een motorfiets die in de vroeger zeer bekende Sportsterlijn zit van Harley-Davidson. Dat is een 1200cc blok. Luchtgekoeld V-twin, dat is klassiek voor het Amerikaanse merk, maar daar komt nog een heleboel daarbij. De lijn van de motor bijvoorbeeld, als je kijkt zie je dat het stuur een beetje teruggeplooid is, net over de tank loopt en dat geeft een beetje die vintage look, die retro look die nu heel populair is. En eigenlijk kun je zeggen van ja, Harley speelt in op die vintage rage, op de populariteit van dat soort motoren. Maar het omgekeerde is eigenlijk een beetje waar. Harley heeft dit al altijd gedaan. Harley staat ervoor bekend dat ze naast hun motoren ook een heleboel andere dingen gaan aanbieden. Dat gaat van accessoires tot kledij. En er is eigenlijk een hele leefwereld rondgebouwd rond die motoren. En dat is wat andere merken nu meer en meer proberen te doen, maar wat Harley eigenlijk al lang doet. En dat doen ze ook met deze nieuwe Roadster. Het is een motor die een heel breed publiek zal aanspreken en hij rijdt ook heel makkelijk. We verwachten dat het model dat we vaker in de straten zullen zien misschien nog iets beter zal rijden dan deze. Want deze voldoet al aan de Euro 4 normen en dat wil eigenlijk zeggen dat er ook een heel stille uitlaat op zit. Nu, we moeten daar eerlijk in zijn, Harley-Davidson staat niet bekend om het aantal originele stille uitlaten die je hierop ziet. Als je een Harley in de straat ziet, is de kans heel groot, bijna 100% zelfs, dat er een andere uitlaat op komt. Dus we denken dat op die manier de motor nog beter zal rijden dan hij al doet. Maar in elk geval heb je hier een nagenoeg trillingsvrij blok. Je hebt een beetje het typische stampen van die twee zuigers. Je voelt het aan, het leeft wel, maar het zijn geen hinderlijke trillingen. Het is ooit anders geweest. Een Harley-Davidson van een paar decennia terug, die was in staat om de vullingen uit je tanden te doen trillen. Dat doet deze niet. Hij is heel makkelijk. Rijdt goed, heeft echt wel goede remmen en een goede ophanging. Dus dat maakt dat hij in die Sportster range die sportnaam waardig is. Klein puntje van kritiek, de voetsteunen die staan voor het rijden goed, maar als je wilt manoeuvreren, dus de motor van links naar rechts bewegen, stapvoets parkeren en zo, zijn die een beetje hinderlijk. Misschien komt daar ooit nog verandering, want dat is natuurlijk een punt waarop kan gewerkt worden. Maar in het algemeen doet Harley hier iets heel sterk met deze Roadster. Het is een aantrekkelijke motor, het is een vrij betaalbare motor en het is zeker een waardevolle aanvulling in het Dark Custom gamma. Het Dark Custom gamma waar we ook de gelanceerde Lowrider S in tegenkomen, die zit dan weer in een hoger budget. Toch nog dat gamma net onder de €20.000. Er is dan ook een Dyna met een 1800cc blok in. Beer van een motor, rijdt goed, verschilt uiterlijk niet zoveel van deze Roadster, maar zit een trapje hoger. Dus het is een beetje kiezen tussen die twee nieuwe motoren. Die 1800 is sterker, vlotter onderin nog. Het is ook heel typisch dat Harley voor deze beide motoren niet gaat communiceren over het vermogen of over het koppel. Als je wilt weten hoeveel erin zit, dan ga je gewoon als antwoord krijgen heel veel. En dat is waar, beide motoren hebben heel veel koppel, rijden als vanzelf, soepel, weinig zorgen over de gekozen versnelling. Dus het lijkt erop dat ze toch wel een groot publiek gaan aanspreken. En de kunst bij Harley zal zijn om buiten hun traditionele fanpubliek te gaan. Wie nu al Harley rijdt, ja, die maakt deel uit van die grote familie en die is al fan van Harley. Dus die moeten ze niet overtuigen. Wie nu moet overtuigd worden, is een nieuw publiek. Jonge mensen die bij Harley komen, die gaan opstappen op die motor, die er een beetje budget voor over hebben. En daarvoor zijn deze twee heel goed, met die Roadster natuurlijk op kop als, ja, misschien wel als je eerste Harley. Als je dan iets meer wil uitgeven dan die 8.800 voor de 750, komt deze zeker in beeld. Een Harley die er echt wel mag zijn. Dat is nieuw. En daar zijn we blij mee. Camion of pick-up, zeg maar. Een product of een segment die in volle opmars is. Niet alleen bij ons, maar overal in Europa. En we zijn blij dat we deze wagen kunnen aanbieden in samenwerking met een Japanse partner.
en waarop die gebaseerd is. En dat geeft ons mogelijkheid om een nieuw publiek, een Fiat publiek of een volledig nieuw publiek aan te trekken, absoluut. Omdat dat anders is en daar gaan we binnenkort heel veel over horen. We hebben natuurlijk op Amerikaans vlak zit bij ons in de groep het merk Ram. Maar het merk Ram is toch verschillend, omdat we met de Fullback willen we echt een cliënteel aanboren die zelfstandige mensen of zelfs families die een auto wensen met een Europese motor, zeg maar, die betaalbaar blijft, die aangenaam is, die comfortabel is, die ook vooral economisch is. Hè. En dat hebben we met de Fullback, terwijl we met Ram is eerder een imagomerk. Zeer zware benzinemotoren, V8, V6, noem maar op. Dat is een ganz ander publiek. Daar zitten we meer in de sfeer van imago en van mensen die een wagen willen, waar ze willen van genieten. Hier, zoals ik daarnet al zei, Fiat functioneel. Dus we zitten echt met een product die moet dienen voor wat het moet dienen, zeg maar. De twee. We zien regelmatig, pick-up komt een beetje van een werkbeest. Mensen willen een pick-up omdat ze die nodig hebben voor hun professionele activiteiten. Maar meer en meer zien wij dat een pick-up gekozen wordt door families. Jonge families of mensen die, ik zeg nu maar iets, een bepaalde hobby hebben. VTT, mountainbike, mensen die erop uittrekken naar de kust. 180 pk, het is een 2.4 dieselmotor, echt een werkbeest. Een zeer stille motor, maar een motor die echt geschikt is om het zware werk aan te kunnen, zeg maar. Absoluut, absoluut. Dit model is heel geschikt om objecten te trekken, caravans, noem maar op. Zeer zware werklast. Het is een functioneel voertuig, want met het voertuig kan je... We hebben binnen ons gamma een merk en dat noemt Mopar. Mopar is in feite ons huismerk voor alles wat accessoires betreft en optimalisatie van voertuigen, zeg maar. En we hebben heel veel mogelijkheden om bijvoorbeeld objecten vast te sjorren, om lasten mee te voeren. Dus ja, absoluut ja. De auto zit net onder de €30.000, rond de 28. En daarmee zitten we concurrentieel heel goed, want de auto is zeer goed uitgerust. Komt volledig uitgerust in feite in die package. En daar, dat is een zeer interessante prijs, zeg maar. Japan quality, Yokohama.